Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang deze maand Oscar van Dam. Orkaan Beryl buigt iets af naar het noordwesten. De orkaan zal geen bedreiging vormen voor Curaçao. Orkaan Beryl, die zich snel tot categorie 4 ontwikkelde, is nu afgezwakt naar categorie 3 en buigt iets af naar het noordwesten. Hierdoor vormt de orkaan geen directe bedreiging meer voor Curaçao. Beryl bevindt zich momenteel ten zuidoosten van Barbados en zal naar verwachting net ten noorden van Tobago passeren. De Amerikaanse National Hurricane Center heeft waarschuwingsniveaus afgegeven voor Barbados, St. Lucia, St. Vincent en de Grenadines, Grenada en Tobago, waar maatregelen genomen moeten worden tegen potentieel catastrofale windschade en overstromingen. Nederland heeft de toegang van het oefenschip Simon Bolivar geweigerd. De Venezolaanse minister van Defensie is verontwaardigd dat Nederland op het laatste moment de toegang van het opleidingsschip Simon Bolivar tot Curaçao heeft geweigerd. Het schip was op een tour langs verschillende landen en zou op 3 juli aankomen. Nederland heeft geen specifieke reden voor de weigering gegeven. De kwestie wordt nog onderzocht door de vertegenwoordiging van Nederland in Curaçao. Brain Gain Symposium om remigratie-eilandkinderen te stimuleren. Op woensdag 3 juli organiseren het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koningsrijksrelaties en de vertegenwoordiging van Nederland in Aruba, Curaçao en Sint Maarten samen met lokale ministeries het symposium Brain Gain bij de University of Curaçao. Dit evenement richt zich op het stimuleren van remigratie van eilandskinderen. Minister Citré van Heijdorn en minister Risandro Seintje zullen samen met andere sprekers oplossingen bedenken. Het symposium is open voor iedereen en aanmelden kan tot 2 juli. Suzy Camelia Reumer waarschuwt. Samen de schouders eronder en voorbereiden op moeilijke tijden. Suzy Camelia Reumer van de Man-Pin-fractie waarschuwt dat de benoeming van een PVV-lid als staatssecretaris voor Koningsrijksrelaties een voorbode is van toekomstige problemen voor de Caribische landen binnen het Koninkrijk. Ze benadrukt dat eerdere denigerende uitspraken van de PVV-leider Geert Wilders en andere partijleden een zorgwekkend signaal zijn. De nieuwe staatssecretaris Zsolt Szabo belooft zich in te zetten voor optimale relaties tussen Nederland en het Caribische deel van het Koninkrijk. De situatie wordt met gezonde argwaan gevolgd, met oproepen tot waakzaamheid en voorbereiding op moeilijkere tijden. Curaçao heeft er 10 huisartsenondersteuners bij. Curaçao viert de eerste lichting van de afgestudeerden van de huisartsenopleiding praktijkondersteuners huisarts, waarbij 10 studenten hun studie succesvol hebben afgerond onder begeleiding van de Brederode Hogeschool. De praktijkondersteuners huisarts ondersteunen huisartsen bij de zorg voor patiënten met chronische aandoeningen en bij preventie. Ze bieden uitgebreide begeleiding bij levensstijlveranderingen om complicaties zoals amputaties en dialyse te voorkomen. Meer dan de helft van de bevolking van Curaçao kampt met chronische aandoeningen, zoals hartproblemen en diabetes. En praktijkondersteuners spelen een cruciale rol in de preventiezorg. Meer dan de helft van de bevolking van Curaçao kampt met chronische aandoeningen, zoals hartproblemen en diabetes. En de huisartsenondersteuners spelen een cruciale rol in de preventieve zorg. Remco Bicentini zet zich in voor goede doelen op Curaçao. Remco Bicentini is momenteel op Curaçao en is de wijken ingegaan om te helpen daar waar nodig. Hij doneert kleding in wijken daar waar het hardst nodig is. Daarnaast werkt hij aan het project Van Straat naar Stadion, een wijkvoetbalcompetitie georganiseerd door Fundación Bicentini Street League. Het project richt zich niet alleen op sportieve prestaties, maar ook op maatschappelijke doelen, zoals het leren van normen en waarden en het bevorderen van fair play. Het doel is om jongeren van de straat te halen en hen via sport een positieve tijdsbesteding te bieden. Curaçao Intermediate heeft de titel van Latijns-Amerikaans kampioen behaald. Op zondag 30 juni keerde het Curaçaose Intermediate team, dat kampioen werd van het Latino-Amerikaanse toernooi in de Dominicaanse Republiek, terug naar Curaçao. Ze versloegen Venezuela met 3-2 in de finale. Bij aankomst werden ze verwelkomd door vertegenwoordigers van de RBC Royal Bank, minister Citré van Heijdorn en vele fans. Het senior team arriveerde later die dag. We gaan even naar een break.
extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met nieuws uit Sint Maarten. De minister van Financiën van Sint Maarten zal op zoek gaan naar een andere oplossing voor Enia. De regering van Sint Maarten zoekt een betere oplossing voor de 3084 verzekerden van Enia op het eiland. Aldus demissionair minister van Financiën Marinka Gams tijdens een parlementsvergadering. Het huidige akkoord over de financiële problemen van Enia wordt bekritiseerd. En Gams benadrukt dat het niet de beste oplossing is voor Sint Maarten. Het parlement heeft 2 weken gevraagd om vragen te beantwoorden en alternatieven te overwegen. Minister Gams en andere parlementariërs roepen op tot een beter akkoord om de financiële problemen van Enia aan te pakken, zonder grote risico's voor het land. Aruba Airport Authority viert Pride Month. Het vliegveld van Aruba heeft afgelopen maand Pride Month gevierd. De beheerder van de Arubaanse luchthaven AAA vierde de afgelopen maand Pride Month met activiteiten ter ere van de LGBTQI-gemeenschap. Ter ere van de LGBTQI+-gemeenschap. AAA veranderde zijn sociale mediaprofielafbeeldingen, hees voor het eerst de Pride-vlag en verlichtte de luchthaven in regenboogkleuren. Deze initiatieven benadrukten hun inzet voor diversiteit en inclusie. De maand werd afgesloten met een speciaal evenement voor personeel en de luchthavengemeenschap met een DJ en lekkernijen. We sluiten af met een bericht uit Venezuela. In Venezuela hebben ze een oefening gehouden in aanloop naar de presidentsverkiezingen. Venezuela heeft op zondag een oefening gehouden ter voorbereiding op de presidentsverkiezingen van 28 juli. Er was volgens de autoriteiten sprake van een grote opkomst. Het evenement was bedoeld om de verkiezingsinfrastructuur en procedures te testen en kende geen winnaars. President Nicolás Maduro en zijn belangrijkste rivaal Edmundo González Urrutia namen niet deel aan de oefening. De officiële campagne start op 4 juli, te midden van beschuldigingen van vervolging en arrestaties van oppositieleden. Observatie gebeurde door de VN en andere organisaties. Bedankt voor het kijken naar het Extra Journaal. Morgen zijn we er niet, dan is het Dia di Bandera. Ik hoop dat u daar heel veel van geniet. Woensdag zijn we er weer met u terug, met mij en ik hoop ook met u. Tot woensdag.